hebben we nog Oktoberfesten. Dus zoek er met, maak die Polonaise. Hier zijn ze, de Spektakel Boegoe. Ja, laat gaan! Zakken! Allemaal zakken! Allemaal! Hier is onze rond. Het zijn de eerste rioolbus. Zo! Gaan we, hè? 1. 2. Dan gaan we weer! Ja! Hoppa! 1, 2, 1, 2! Wat gaan! Zakken, allemaal weer, dan gaan we weer. Ja, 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 ja.
Ja. Gaan we zoekelen, gedeeld van de leven. Want hier gaat het om. Pak ik vast en dan gaan we links, rechts, links, rechts. Ja, op de longen. Zo, en daar. Geweldig. 20 doezen man. Van links naar rechts. We gaan ons opmaken voor het laatste nummer. Gedeeld van de leven. Weer voor de boekoe. En voor mensen die nog stolen van de rol toe. Pak ik je vast. En zoeken we weer. Links naar rechts.
Ja, ook een heel groot applaus voor de speknekhoed Boekel.